Dit is wat je wolle. Een volle klasse. Maar dat slaagt het net altijd. Zo moest basisschool De Diamant in Smellingenlaan in oktober groep 6 en zo'n naar huis te sturen. De juf wie ziek en de vervangers of aan het werk of ik ziek. Daar ben we wel van schrokken. Want we gaan het eigenlijk nog nooit meemaken. En we gaan het altijd wel gert dat het in de landen wel spelen. En protte tekorten en ziekte en bijen die naar huis gestuurd worden. We het eigenlijk nog nooit zo meemaken. Totdat het jezelf dus ik gebeurt. En wij anticiperen daar zo vol mogelijk op. Om ervoor te zorgen dat de band toch op squallen komen kunnen. Ze doggen er alles aan om baan wolopskwallen op te vangen. Dat kan betekenen dat ze verdeeld worden over een orengroep. Of dat ze door een onderwijsassistent of stagiaire opvang worden bij de boetenskwalse opvang. Want een dij vrij, daar reageren baan heel wisselend op. Er ben band bij die zullen het als een vrije dij en die vinden dat prachtig. Maar er ben ik band bij die ben in de war, die binnen uit hun structuur bij en die vinden het jammer en die zweven dan wat om de squallen heen of die ben aan het watsen. Het jouwt een heel nieuw beeld natuurlijk voor die band. Het gevoel, ik ben vrij, maar aan de andere kant, ik mis van alles en nog wat. Dat is heel verschillend. Op deze squallen denken ze dat het leraren tekort nog wel jaren een probleem wezen zal. Zo hoop je daarom ook dat de oerheid het beroep van juf of master onttrekkelijker maatje zal.